Ook dit jaar is in een groot aantal plaatsen in Dongeredeel een kerstboominzameling gehouden. Daarbij is, op initiatief van de FNP, een rol weggelegd voor kinderen. Nou, Sander inpakken. Nou, hartstikke mooi. Bedankt. Maar wat kan dat je nou net achter de fiets gaat, want dat is altijd zo leuk. Ja, weer klaar. Voor elke boom die zij naar de verzamelplaats brengen, wordt een lot en een waardebon uitgedeeld. In Anjem is die rol weggelegd voor wethouder Pietje de Graaf. Het MTV-NOF is de trekpakket, een kist een prijs winnen en het orenbondje is een waardebon voor top 1 thuis. Dus bij elke BM krijg je een lot. Na een uurtje inzamelen staat de teller in Anjem op ruim 60 bomen. In Dongeredeel werden vorig jaar in totaal 1500 bomen ingezameld. Die bomen worden het later tot compost gerecycled. Tijdens de raadsvergadering van donderdag 8 januari wordt de trekking gehouden wie de gelukkigen zijn die voor een inzamelactie 75, 50 of 25 euro in ontvangst kunnen nemen. Ik ga er maar 4. Komen er nog meer? Nee, dat niet. Nou weer zo.